Amsterdam had dat intussen dienen. Daar, in de Amsterdam Arena, wie het sportevenement It's Showtime in 2010 voor de laatste keer. Burgemeester Van der Laan verbiedt deze vluchtsport omdat het bij inkomsten wezen van grote criminelen. In Ljouwert maar het wol. We zijn natuurlijk niet naïef, dus bij zo'n evenement ga je ontzettend goed nadenken. Wat betekent dit voor de openbare orde en veiligheid? Want niemand moet daar zich onveilig voelen. Daar neem je allemaal maatregelen voor. Tegelijkertijd weet je ook dat ook in andere steden hier wel meer aan de hand is geweest. Heeft dit wel of niet te maken met criminele organisaties? Dus daar is ook heel veel onderzoek naar gedaan. Daarmee kun je zeggen, je denkt over alles na. Moet het doorgaan of niet doorgaan? Maar de eindconclusie is dat het doorgaat. Wol zal Ljouwert tenij alle organisaties van evenementen in de stad kritischer besjen en onderzoek je litten. Kroner roept orenburgemeesters op hetzelfde te doen. Het kan ook gebeuren bij een schaakwedstrijd of bij een popconcert. Als je het gevoel hebt, er is een evenement waar criminaliteit een rol kan spelen, kan ik dat onderzoek doen. Dus dat is nu ook in Leeuwarden mogelijk. Onder het gala in de 2TC doggen ek traaien Friese mei. 12 van hen komen van de sportskwallen bij Giro Gym in Ljouwert. Dat de kicksportgala crimineel mogelijk onderzoeken zal, is nevens de trainer onzin. De slechte naam krijgt het door de randfiguren en niet door de sporters zelf. Eigenlijk hetzelfde als met voetbal. Als je zo'n jongen ziet die zo'n keeper aanvalt. Nou, dat is dus het prototype van een slechte naam krijgen door een randfiguur. De beste kickboxers van de wereld komen naar Ljouwert. De bekende Bader Hari neemt afscheid voor haar 6000 bezoekers die tussen de 100 en 7400 euro betalen haar voor een kaartje. Dat wordt mooie sport, zei Berkenpas. Al had de samenleving er vaak oren gedachten bij. In Nederland zijn wij een onbegrepen sport in een onbegrepen land. Nederlanders zijn vaak geneigd om snel een stempel ergens op te drukken. En dat kickbox-stempel dat is helaas negatief. En dat zal nog wel even zo blijven. Dat is puur een stempel.